Het nazomerzingen is vaste prik op de eerste zondag van het Zeeland Nazomerfestival. En dat betekent weer een bomvol Abdijplein waar iedereen uit volle borst meezingt. Eerder vandaag was er de picknick met maar liefst 1300 deelnemers. En daarbij ging het niet alleen om lekker eten. Ja, jullie weten wel uit te pakken, hè? Ja, natuurlijk. Daar doen we ieder jaar ons best voor. En dit jaar bestaat de Eiffeltoren 125 jaar. Dus dat moet groots gevierd worden. We hebben al onze Franse vrienden uitgenodigd. Dus kom straks even lang voor de picknick, want tout le monde est invité. Je kan het hele jaar op een park, in een park op een kleedje gaan zitten, maar 1 keer per jaar met de hele stad, met iedereen die je kent of niet kent, maar in ieder geval komt altijd heel veel bekenden tegen. Iedereen maakt er elk jaar iets mooiers van. Dat vind ik wel heel erg leuk. We hebben straks allemaal nog naamkaartjes op, dus dan kunnen jullie ook zien wie we zijn. Dus La Bohémienne, de Cancan, ik probeer Chanel uit te beelden. Ik weet niet Allemaal ook echt een rol. Allemaal echt een rol, ja. Echt bekende Franse mensen uit van nu of van vroeger. Jullie hebben de beste plek van het Abdijplein. Ja, mooi hè, wij zitten in de zon en de rest niet. Ja. Jullie hebben zelf maar even een tafel geregeld. Ja, mijn ouders waren gisteren bij een voorstelling en toen zei de directeur van het festival dat alle tafels vol waren, maar dat je je eigen spullen mee mocht nemen. We hebben een spijkerbedje gemaakt met fruit. En we hebben de meest lekkere gerechten met kaneel en quinoa en alles uit Arabische landen. Hoe zijn jullie op dat idee gekomen? Ja, die landen hebben zulke lekkere gerechten. Dat met z'n allen even om de tafel zitten en we doen het voor het 3e jaar. We vinden het gewoon heel leuk en heel gezellig met z'n allen. En we maken allemaal wat. De jury is net even langs geweest, zag ik. Wat denkt u, maken jullie kans op de mooist ingerichte tafel? Nou, ik weet niet, maar wij vinden hem wel de lekkerste. Zelf. Wij hebben de meeste plezier. Ja, wij letten op de originaliteit. En of het een beetje gezellig is aan de tafels natuurlijk. Erg belangrijk. En wij zijn natuurlijk ook wel omkoopbaar. Dus lekkere hapjes en drankjes die zijn altijd meegenomen. Ja, dat wil wel meewerken? Dat kan wel goed meewerken, ja. Zeker. Waarom hebben jullie gekozen voor dit thema? Ja, ik vind toch dat je een beetje Zeels thema moet blijven houden. Nou ja, dan heb je visserij, je kan landbouw doen, dat hebben we ook wel eens gedaan. En nu hebben we vis gekozen, omdat we ook visliefhebbers zijn. En smaakt het allemaal? Heerlijk. Ja, vooral de mosselen. De grote winnaars van vandaag. Geweldig, heel erg blij. Dus, Gefeliciteerd. Dank u zeer, dank u zeer. En, nou, we hebben het misschien verdiend, maar er waren hele goede uitzendingen, of hele goede inzendingen. Dus. Maar ik ben erg blij dat het gelukt is. Dus, Nou, eerlijk is eerlijk, het ziet er ook hartstikke mooi uit. dank u wel, dank u wel, dank u wel. En zo dadelijk op naar het nazomerzingen. Zeer zeker. Wij gaan lekker meedoen. Dus, Veel plezier. dank je wel.
fantastisch. Ja, het is heel gezellig zo, hè. Ja, iedereen kan lekker meezingen. Dus nee hoor, heel leuk. Ja, eerst heerlijk een picknick en nu meezingen. Wat wil je nog meer? Vandaag uit Pragen, Kattenbel, want er is zoveel te doen. En morgen als de postbode mijn huis weer heeft gevonden, dan stort mijn hart vol met uit.